Goedemiddag en welkom bij Joet. Friesland had een soort last van het hege wetter. Vooral de gemeente Boasterhim had te krijgen met problemen. In Grauw werd het recreatiegebied in de Leijten en eiland de But evacueerd. Van de middag binnen de polder-eiland eerst bij Grauw en de Soespolder bij Burgum in gebruikname als opvanggebied van wetter. Om 3 uur worden de sluizen van de polder-eiland eerst bij Grauw openzetten zodat het wetter erin rinnen kan. Het is voor het eerst dat dit gebeurt. De polder is 4 speciaal online om bij extreme wetterstanden broek te worden. Dit geldt ook voor de Soestpolder bij Burgum, de polder Mildaan bij het Jereveen en de polder Kinderman bij de Valom. De omwoners van de polder vinden dat het wetterschip al eerder wat dwangkinnen hier. Het werd tijd. Ja, dat vond ik. Ik stond eigenlijk op het punt om alles en iedereen te bellen, want ik vroeg me af waar blijven ze. Hup, open dat ding. Er was zo'n overlast en die polder stond al onder water. En het duurde erg lang voordat dat besluit werd genomen. Op dit stuit binnen dus 12 van deze polders in gebruiknaam. Het wordt het 24 uur voordat de polders vol binnen. De gemeente Tietjerkstradeel had in de rim van de dag dieken aansletten die eronder stroepen. Begelijks de Solkema-stritten tussen Semar en recreatiegebied Klein-Zwitserland. Het wetter uit het kanaal strint ter de polder in. Ik schrik er wel een beetje van. En de wind dit krijgt verkeerd. Het waait al je naar je sta. Jouw hoes is daar, hoorde jou het droeg? Ja, die houdt het nou wel droeg. Die zit er wel op het hoogste stukje daar. Gelukkig maar, ja. Maar jou heek vee hier omringen, skiep. Ja. Hoe gaat dat? Tot nou toe goed. We halen ze volle mogelijk thuis halen. Maar er is nog een ploegje daar en dat maakt misschien nog maar wat meer naar huis. Ook de kooidiek bij Jennewoud is afzet van verkeer. De gemeente Tietjerkstradeel houdt verder de situatie bij de Rieptjerksterveert in de gaten. Ook in de jachthaven van Drachten zwargt het hege wetter van grote probleem. Zo stiert de loods van jachtwerf Bolt Hielendals Plis. De lezers moeten je het on op jachtwerf Bolt, want er stiert goed 30 centimeter wetter in de loods. Een uitzonderlijke situatie. Het is een hele weerde bedoeling. Ja, inderdaad. Het is een hellingloods, maar we hoeven net de helling, we kunnen zo naar binnen varen. Juist hier met daar ook wat aankomens, jongen. En toen zijn we van, jongens, laten we alles wat beschadigen kan en wat net door wetter kan, laten we dat maar heuger zetten. Alleen er van de morgen, toen zijn we, jongens, het moet nog heuger, want dit hebben wij nog nooit beleefd. Bolt zit vooral in de wan van de loods. Die zo'n net al te lange tijd om de wetter te kennen. En het hege wetter zwargt het ek van probleem bij Bisterwinkel Faunaland in Kolm. Daarom van de morgen het wetter troch de morgen hinnen. Tussen de aquariums kan 30 centimeter wetter te staan. In en om de aquariums wetter. De eigenaars van de Bisterwinkel konden het er zelfs net uitpompen. Ze hadden hulp kregen van de brandwacht. De zijkant van het pand stiert in het wetter. En het wetterpeil dat, is ontiegelijk stegen. En ja, we zijn nog 15 hier, maar dit hebben we nog nooit meemaken dat het zo hut en zo snel hier. Het stroept zo'n juste jong van de trekveer de Bisterwinkel in. Maar alle elektriciteit voor 140 bakken met tropische vis wie het riskant. Als het wetter nog heger komt, moet een paar 1000 visken uit de aquariums hellen worden. En de storm had ik vannacht voor een soort skeerswaardig in Friesland. Tussen 3 en 4 uur hellen de wien bot on. Maar als gevolg vooral een soort ombrutsen biem. De brandwacht moest 24 keer in actie komen. Liek op de Willem-Lodewijkstraat in Ljouwert. Een BM van goed 100 jaar oud valt om 11 fjouwen heen dwars door de dik. De bewoners van dit huis, aan de Lange Straat in Bitgemolen, zullen de arme nacht ik net gauw verjitten. Zij krijgen een BM op haar dak. Het hele huis schudden en ik ben enorm geschrokken. Dus ik ben meteen naar beneden gelopen en heb 112 gebeld. Want ja, wat doe je dan in zo'n situatie? Bij garage Haima in Wurm is een wel heel bijzonder skeergeval. Een Peugeot-logo van goed 9 meter hoog valt boppen op 3 auto's. De skeer is €26.000. En dan zorgen we dat besluit nooit de waarsverwachting. Joen en vannacht onder de kust en het watergebied noordwesten storm. Op de eilanden mogelijk zwiere storm. Er is nog heel tijd kans op buien met tonger, hagel en zwiere windstieten. In het tweede pad van de nacht neemt de wind aan en is dan krachtig onthut. En dan morgen stilte naar de storm. Het is hoe daar droeg en de zinnen liet hem flink zijn. Het is 9 graden. De wind is matig en vrij krachtig. Maar in de joentijd helpt de wind weer om en volgt het weer rein. Het nijs wie dit in het kwad langere reportages en het laatste nijs hoe de problemen troch het wetter sjogge in de uitsturing van 6 uur. Even zelfs kun je alle actuele zaken en volg je op je website omroepfriesland.nl. Nog een opvloeke jong.